Bonjour, het is vandaag 22 juli 2023, dus we zitten volop in de zomer. Lekker aan het oogsten, er zitten hazelnoten aan de bomen. Ja, het is wel hoogste tijd voor de serie 4 seizoenen of Grid op de zon en dan de zomer. De winter en de lente hebben we al gehad, dus dan gaan we nu het hebben over de zomer. De zon komt op om 6:30 en gaat onder om 9:30. Dat is 14 uur licht. In de lente hadden we bijna 12 uur licht, dus we zitten nu nog 2 uur meer licht dan de lente. De langste dag hebben we bijna 17 uur licht. Maar ja, daar zijn we dus al lang vandaan. We zitten nu op 14 uur licht. We hoeven de diesel niet te draaien, want de zon die komt zo vroeg op dat we al, ik denk rond 9 uur, dat alles al aan kan. Dus de koelkast staat al aan. De vriezer. Alles goed bevroren. Het is maar gelukkig dat we de dieselgenerator niet hoeven te starten. Want die is kapot gegaan. Dan gaan we nu even kijken. Sander heeft de hele motor moeten demonteren. Er was een onderdeeltje wat ongeveer 15 euro kost, was afgebroken. En dat was in de motor gevallen, waardoor de diesel patsboem ermee uitschee. En Sander hoorde al van, nou, dat is geen, dat is geen goed nieuws. Gelukkig is de motor nog heel. Ja, hij moest de hele motor uit elkaar halen. Om opnieuw dat onderdeel erin in te zetten. Hij heeft gelijk een grote revisie gedaan. Want ja, hij draait al zo'n 5 jaar. En de motor zit weer helemaal in elkaar. En dan kan die straks weer in het generatorhuis, zeg maar. Het probleem is wel dat we nu dus ook niet verder kunnen met het dak. Want ja, om te zagen, zeg maar balken te zagen voor op het dak, hebben we ook de generator nodig. Maar goed, we hebben de onderdelen snel kunnen bestellen die nodig waren. Dus eind goed al. Maar ja, het heeft wel weer een vertraging opgeleverd voor het dak. Gaan we nu even kijken naar de laadregelaar. Dan zal je zien dat hij 10 uur... Oh, hij staat al helemaal op groen zelfs. Dus de accu's zitten vol. En normaal gebruiken we in de zomer dus niet de dieselgenerator om erop te leven. Maar we zetten wel 1 keer in de 2 weken de dieselgenerator aan om de accu's weer gelijk te trekken. Want ja, doordat er verschil in afstand zit, zeg maar, want hier staan de accu's, tot de laadregelaar, krijg je uiteindelijk dat er verschil in voltage ontstaat. En dan gaan de elektronen toe altijd naar degene die al het beste is. Dus dan wordt degene die minder geladen is, krijgt steeds minder. En dat is natuurlijk funest voor je accu's. Dus door ze zo nu en dan te vertroetelen, houden we de accu's springlevend. Gaan we nu even kijken bij de zonnepanelen. In de zomer draaien we natuurlijk de koelkast zo'n beetje continu. Ja, dat kan ook omdat over het algemeen de zon schijnt. Het probleem is dat als het bevolkt is en het is warm, dan zijn we altijd een beetje aan het schipperen met de koelkast. Maar gelukkig gebeurt dat niet zo vaak in de zomer. Kijk, alles is helemaal volgegroeid nou. Het gras is gewoon ongelooflijk. Het is best een nat voorjaar geweest, dus het is heel hard gegroeid. Ja, hier staan de zonnepanelen. Daar heb ik in een vorig filmpje in de lente en de winter al wat over gezegd. Nou, het is 10 uur, de zon is al aardig op. Hij komt nu een beetje uit het zuidoosten. En dit is eigenlijk het eerste paneel wat dan de zon krijgt, 's ochtends vroeg. Maar ook het eerste paneel wat de zon geen zon meer heeft straks. Omdat hij flink in de schaduw staat. En dat is natuurlijk het nadeel van de zomer. De bomen zitten goed in het blad. Dus als de zon achter de bomen zit, dan heb je dus veel sneller schaduw. Dan heb je in de winter en de lente geen last van. Dus dat is het nadeel van de zomer. Maar ja, dat weegt niet op tegen de hoeveelheid licht die je natuurlijk in de zomer hebt. De grote groep staat nu aan voor de koelkast. En wat we in de zomer nog wel eens hebben, als de zon echt hoog staat, is dat de grote ormvormer in storing schiet. Dus dan krijgt hij krijgt, we dachten eerst hij krijgt te weinig, maar hij krijgt gewoon echt te veel. Dus dan schiet hij in storing.
En dan dachten we van, weet je wat, dan zetten we alle lampen aan, ook in de schuur en zo. Maar dat zijn allemaal ledlampen met een soort van elektronica erop. Wat heel warm wordt, wat dus weer een stroompje teruggeeft ook. Of een verstoord signaal, weet ik veel. En dan worden de omvormers heel heet van. Dus dat doen we maar niet meer. Dus tussen zeg maar 12 en 2, 3 uur is het een beetje schipperen met de koelkast. Dan zetten we hem soms uit en dan zetten we hem dan een uur of 3 weer aan. We hebben het ook al geprobeerd om bijvoorbeeld een paar zonnepanelen uit te zetten. Maar ja, dat gaat soms goed, soms niet goed. Het heeft echt met de intensiteit van de zon te maken. Dus dat is echt het probleempje van de zomer. Dat we soms te veel licht hebben. Dat de grote omvormer in storing schiet. Die heeft gewoon een strenge beveiliging erop zitten. Waardoor die wat sneller in storing schiet dan die kleine omvormer daar. Tot nu toe hebben we nog geen last dat de koelkast uitvalt. Het is nou zo 2 uur, dus normaal gesproken zouden we dat al hebben. Maar als je kijkt naar de lucht, dan zie je ook waardoor dat komt. Hier hangt een beetje sluierbewolking. Dus dat heeft toch impact op de lichtintensiteit. En nou kan de omvormer gewoon rustig doortokkelen. En dus ook de koelkast ook. Het is 5:30 ongeveer. En het is ruim 30 graden in de schaduw. Binnen is het nog veel warmer. De koelkast staat nog steeds aan. Gaan we even kijken hoe het is bij de zonnepanelen. De zonnepanelen hier staan allemaal in de schaduw. Die ook. Kijken we ervoor. Kijk, deze staat nog zo goed als in de zon. En daar draait de koelkast nog steeds op. De laadregelaar staat nu op blauw. En Sander heeft net, toen we aan het kijken waren bij de zonnepanelen, de koelkast uitgezet. Want ja, de accu's die beginnen leeg te raken. De zon heeft zijn best gedaan vandaag. De rest moet nu de isolatie die we op de koelkast hebben aangebracht verzorgen. Zodat de koelkast de rest van de avond en de nacht koud blijft. Vanavond lekker buiten eten. Even genieten van het warme weer. Vanavond gaat het regenen, dus we hoeven ook niet te sproeien. Ja, het is natuurlijk veel te warm om binnen een filmpje te kijken. Daar heb ik helemaal geen zin in. Blijven gewoon lekker tot een uur of 10 buiten zitten. En de volgende aflevering, de laatste in de serie 4 seizoenen of Grid op de zon, gaat over de herfst. Tot de volgende keer. A plus!